Hallo, Schtrucklaunt, Manitoba. Rancho Buena Vista. Welkom hier. Well, we zijn hier waar bij Schtrucklaunt, Manitoba. We doen hier rots een beetje spaak, bruinbrood, dat wel we maken aan de klaps maken. Dat wel we laten baken. En hier, waar je moet nog een groot beetje ekenhout hebben, ik heb hier een ekenhout uitgemerkt. Dat wil ik gebruiken zum cutting board, oder waar nog moet wel vlees oder heina fijn haken. Ja, dan ga ik me dat plus met de chainsaw, met de zeer trage zeer van ongeveer. En dan denk ik de kans zeer aanschmutsen met olive oil. En dan hebben we een zeer fijne cutting board. We daarom ga ik $100 tolen voor een cutting board van een stoel. We maken onze één hier bij Schtrucklaunt. En dan weer dankzij. Wel, bij ons doen we hier nog maar een beetje eten meer bij Schtrucklaunt, Manitoba. We gaan dat ekenhout hier zo fijn aan rekenen. En hier zo wil ik je plus wijzen wat ik hier maak, de oven kast. Hier heb ik raben gerekend. En dat laat ze dat eerst over, plus zeer fijn. Man plus nog met eetschakken of schabelen eruit maken en rijst en dan lijkt ze weer uit. Maar ja, dat is wat ik hier bij ons doe. Dit is hier. Ik word een beetje zo afpakken dat je in de oven zijn kan. Dat is plus mijn oven door. Ik heb het zeer zacht gebakken, maar weet je wat, je kan het ook thuis en de bak en oven baken. Dat schaft ook zeer fijn. Hier heb ik nog geen saus eeuwig, hier plus een beetje water en een klein beetje wijn eeuwig. Dat het een beetje fijn noot blijft. Maar ja, mij laat ze dat wat fijn doen. Ik heb dat 2 stunden had ik die niet gehaald. Dan dat ik die een beetje rekenen met ekenhout en nu zijn die goed. Mij laat ze dat wat zeer fijn doen. Oké, we zijn hier in Schtrucklaunt, Manitoba. Vandaar wel we mal klaps maken. En wat we dort gebruiken, dus weer doen, is we hebben hier 12 kuffel vol gemolden vlees. We hebben er 5 kuffel hoorgraat. We hebben er 8 eier. We hebben er 1 kuffel rijstgebrood met spaak, bacon. We hebben er about 5 10 chestnut of garlic. En dan hebben we 2 halve grote zeppelen, 2 sneden. En dan door hebben we peper. Dort hebben we dan zoveel schiet leggen. En dan door hebben we dan zout. Dort hebben we dan ook zoveel schiet leggen. En wat ik dan doe is, ik doe de zeppelen en een blender neer, dat het plus een juks is. En dan doe ik de mank hier en dan het met alle overeen mixen. En de eier dat we krijgen zo. Zo, moet zijn wordt wat doen. Oké, hier hebben we de eier, de zeppelen en dat chestnut, de garlic, alles een blender neer. En nu doen we dat hier zo staat. En dan gaan we de kam naar uit en dan wordt het vlees erin gesneden. Oké, hier hebben we de eier en de chestnut. Een blender. Hier neer gaat naar de kam en dan hebben we de vlees erin. 12 kuffel vlees. En dan worden we 1 kuffel spaak erin scheren. En dan worden we door 5 kuffel hoorgraat erin scheren. En dan worden we dat eerst kneden en dan willen we klaps maken. En ik wil je zeggen, deze zijn zo week en zo fijn, moist. Dat wordt je een schijns maken. En dan hebben we dat van ongeveer met deze gekneed. En dan worden we door peper maken. En dat is zoveel schiet leggen. Niet leggen, halve er nog peper door maken. En dan worden we dat eerst kneden en dan worden we dat nog een beetje zout maken. Ik wil niet te veel, we worden niet met eerst kneden en dan dat is beter niet genoeg zout als te veel. Nu wordt het eerst kneden en dan smaken. En dan willen we klaps maken. Nou ja, nu hebben we alles tegengekneed. De klaps, hamburgers.
En nu wil we gewoon 4 merken en dan willen we die bakken. Dat direct schijnt en dat smaakt maar ook schijn. Oké, ik weet jullie eerst, ik had me hier een cutting board gemerkt van Ekenholt, een beetje braad, en er is wat versnijden. Nu wil ik jullie wijzen aan zijn is dat wat schaffen. En dan, we gaan hier wat raben gebakt. En dan worden we hier maar een beetje twee snijden. Wir laten het dan wirklich goed. Nu kijk je mal dat. Ai, ai, ai. Het moet bloß einfach sein, die vielleicht ein bisschen schmecken. Aber ja, die haben wir hier bei 6 Stunden gebakt. Und ja, das Brat schon sehr fein. So, ich ruhe jeden Tag auch so ein Brat zu merken. Und dann habe ich eine Üse auch Fleisch zu backen. Aber ja, dat heeft mij gelukt. Deze raben die gelijk worden zeer schijn smaken. Nou ja, ik wil je wel een beetje geven zum smaken, maar ik wil ook wel maar alleen hier van jou. Dankzij Schtrucklaunt Manitoba, mag God je zegenen. En ik ben dankbaar voor al mijn vrienden en voor jullie alle. En check me een comment. Dankzij. Oké. Nu zijn we hier maken klaps. Ekenholt, zeer fijne klout. En ja, dat zit eigenlijk zeer smaak. Ik heb hier 2 settings. Ik kan het hier leeg, hier kuur, maar dat is zo fijn warm. Ik heb de klaps hierboven. En dat kan zijn dan hier, waar de klaps zo fijn baken. Ik leer dat wat van der zeer schijn smaak doen kan. Oké, hier hebben we dat braad wat we gemerkt hadden, een cutting board. Nu werden we mal zijn. Den klaps wat we hier gebakt hadden. Oh, kijk je mal dat is. Bloos, zeer fijn goed. En daar werden we mal smaken. Ho ho. Ah. Dat is een schöner klaps. Ik wil je zeggen, want je was in een klaps merken. Daar worden de Nubersprek meest niet bearbeiten, zijn een berühmte Signal brengen. Maar ja, die smaken schijn zeer fijn weg. En zeer fijn bruin gebakt en alles. Een klein beetje ruik met dat Ekenholt door. Wow, ik leer er wat zeer schönen Unkas van geven. Dankzij. Merkt dat ook. Heb je mal gehoord van klek? Dat als je merkt het vlees. De meeste mensen eten dat plus groot, dus er dat toastie komt. Maar ik wil mal zijn als het schafft dat een beetje bruin broden. Ik leg alles een beetje bruin gebroden, maar kijk mal dat. Dat zit op zo smaak, maar dat een klein beetje bruin broden dat naast zich klik. Dat is een beetje spam. Klik. Dat komt van de States, van Iowa. Dat heeft men voor me uitgevangen. Dat is eigenlijk het schönste vlees van een zwijn. En de Russen hadden dat mal im Tweiten Weltkrieg gebruikt. De soldaten. So, dat heeft hij daar in Krieg geslaapt. Maar ja, klik. Je brood, kijk mal dat. Dat laat eigenlijk nu schijn smaken. Ik wil me doen een sandwich van merken en ik laat wat zeer schijn smaken. Ja, nu fehlt bloß nog dat mayonaise, ketchup en vielleicht een beetje mustard. En dan hebben we een fijn sandwich. Maar ja, dat naast zich klik. Zeer schijn het vlees. Dat is schweinvlees en dat een klein beetje brood. Dat smaakt zeer schijn.